Wat is eigenlijk het verschil tussen een duurrace groep en een Ultegra groep? In deze video ga ik jullie precies uitleggen wat het verschil is in prijs, in kwaliteit, in gewicht en natuurlijk hoe de groepen eruit zien tegenover elkaar. Voor de meeste mensen is de looks het belangrijkste van de fiets. Het gaat er natuurlijk om, staat de fiets mooi met de Ultegra, staat de fiets mooi met de duurrace groep? Wat zijn de verschillen qua looks? De duurrace is net wat mooier afgewerkt. Wanneer je echt naar de details kijkt, dus naar de bladen, naar het krankstel, naar de voordeur, de achterderieur, echt de kleine dingen, dan zie je wel dat de duurrace net wat strak afgewerkt is. Hier zit ook een mooie zwarte glimmende laag overheen. Bij de Ultegra is ervoor gekozen om een matte grijze laag te pakken. Ziet er ook mooi uit, netjes afgewerkt, maar de duurrace is net wat mooier afgewerkt en net wat strakker. Dit is natuurlijk ook logisch, want de duurrace is een stukje duurder en daarom is deze ook wat mooier afgewerkt. Wanneer je praat over het kwaliteitsverschil tussen een duurrace groep en een Ultegra groep, hier zit eigenlijk heel weinig verschil in. De technologie is eigenlijk hetzelfde ontwikkeld voor Ultegra als voor duurrace. Bij de duurrace en de Ultegra zit dezelfde software in. Dit betekent dat ze even snel schakelen. Het remsysteem is exact hetzelfde. Dus je kan ervan uitgaan dat de Ultegra niks onderdoet qua techniek dan bij duurrace. De duurrace groep heeft meer keuze in bladen dan de Ultegra. Daarnaast heeft de Ultegra minder cassettekeuzes dan bij de duurrace. De duurrace kan je 54-40 pakken, 52-36. Dit kan ook bij Ultegra. En 50-34, dit kan ook bij Ultegra. Dus bij Ultegra mis je de 54-40. Qua cassettes zit je bij duurrace ook weer beter. Hierbij heb je 11-28, 11-30 en 11-34. Bij de Ultegra heb je alleen maar 11-30 en 11-34. Dus dit zijn een beetje de kwaliteitsverschillen. Qua software, qua ontwikkeling is Ultegra eigenlijk gelijk aan duurrace. Alleen duurrace is net wat beter met het afvoeren van de warmte in het remsysteem. En daarnaast heb je iets meer keuzes in kettingbladen en cassettes. Voor de rest zit er eigenlijk weinig verschil in. Hier praat je dan vooral over de afwerking en over het gewicht. Wat betreft de prijsverschillen, wanneer we de prijzen van Ultegra met duurrace gaan vergelijken, zit er natuurlijk best wel een groot prijsverschil in. De Ultegra is met schijfremmen en natuurlijk Di2 2449 euro. Wanneer we de duurrace pakken, met schijfremmen en Di2 natuurlijk, zitten we aan de 3899 euro. Hierbij praat je over een prijsverschil van 1450 euro. Ik geef alle adviesprijzen. Dus wat de prijzen doen op internet kan ik natuurlijk nog niet gaan zeggen. Maar dit zijn de adviesprijzen en hier kan je natuurlijk een lijn trekken. Welke fiets natuurlijk duurder is of welke groep natuurlijk duurder is. En wat ongeveer het prijsverschil gaat zijn tussen een duurrace en een Ultegra groep. Je kan bij beide groepen een wattagemeter nemen. Hierbij moet je 1000 euro extra rekenen bij de Ultegra. En bij de duurrace ook ongeveer 1000 euro extra rekenen. Dus wanneer je een Ultegra groep neemt met een wattagemeter, praat je over 3500 euro plus minus adviesprijs. Wanneer je bij duurrace een wattagemeter neemt, praat je over een adviesprijs van ongeveer 4900 euro. Dus de groepen schelen ongeveer 1400, 1500 euro compleet. Natuurlijk best wel een groot verschil, zeker wanneer de kwaliteitsverschillen echt minimaal zijn. Wat betreft het gewichtsverschil tussen een Ultegra en een duurrace groep. Ik heb mijn weegschaaltje eventjes gepakt en ik ga voor jullie alle onderdelen los wegen. Ik ben benieuwd wat het verschil is tussen een duurrace groep en een Ultegra groep. Daarnaast ben ik benieuwd hoeveel de duurrace groep compleet weegt en hoeveel de Ultegra groep compleet weegt. In principe heb ik allemaal dezelfde onderdelen
Ik heb alleen bij Dura-Ace een 52-36, bij Ultegra een 50-34. Misschien zit hier een heel klein beetje gewichtsverschil in, maar dit is natuurlijk minimaal. En wij gaan kijken wat het gewichtsverschil is tussen een Ultegra en een Dura-Ace groep. Inmiddels heb ik het gewicht gewogen van de Dura-Ace groep en van de Ultegra groep. Ik heb voor de overige spullen 140 gram gewogen. Denk hierbij aan de stekkertjes en de batterij die in het frame zit. Deze twee zijn natuurlijk hetzelfde of je een Dura-Ace pakt of Ultegra, dit blijft natuurlijk gelijk. De Ultegra groep is 2735 gram plus minus. Ik heb de linker shifters gewogen met de remklauw eraan. Ik heb de rechter shifters eventjes niet gewogen, maar het gewicht zal niet heel veel verschil maken. De kabel is net wat langer, maar bij de remklauw aan de voorkant zit nog een stukje aan vast. Dus het gewicht zal ongeveer hetzelfde zijn. Het gewicht van de Dura-Ace groep is 2500 gram. Wanneer je deze twee groepen vergelijkt, zit er ongeveer 225 tot 250 gram verschil in. Natuurlijk niet zo heel veel, maar wanneer je de lichtste fiets wil hebben, is het natuurlijk wel een groot verschil. Hiermee kan je natuurlijk 250 gram plus minus pakken. Wanneer je de Dura-Ace wielen pakt, dan kan je natuurlijk weer wat gewicht pakken tegenover de Ultegra wielen. Dit waren een beetje alle verschillen van de Dura-Ace en de Ultegra groep. Super tof dat deze twee groepen uit zijn gekomen. Het heeft lang geduurd met Shimano voordat ze uitkwamen met de 12-speed groep. Maar eindelijk zijn ze er, de Dura-Ace en de Ultegra groepen. Wanneer we nu alles naast elkaar gaan zetten, dus de looks, de prijs, het gewicht en de kwaliteit, dan scheelt het allemaal heel minimaal. De looks zijn net wat mooier afgewerkt bij de Dura-Ace groep. Misschien vind je hem wat mooier, dan is Ultegra natuurlijk gelijk een stukje mooier. Maar Dura-Ace toont net een klein beetje mooier dan de Ultegra groep. Minimaal. Minimaal verschil. Wanneer je over kwaliteitsverschillen praat, de Ultegra doet niks onder qua software en technologie van de Dura-Ace. De Dura-Ace heeft net wat meer keuzes in cassettes en krankstellen, vertandingen van de voorbladen. Voor de rest is het remsysteem hetzelfde, alleen de warmteafvoer is net wat beter door de schijven van de Dura-Ace. En natuurlijk het gewichtsverschil. Het is allemaal minimaal, 250 gram. Waar praat je over? Voor de echte freaks is het natuurlijk wel veel. Die willen echt de lichtste fiets hebben. Die willen echt alles uit de fiets halen om zo licht mogelijk te krijgen. Wat betreft de prijs. Een Dura-Ace is natuurlijk wel een stukje duurder. En weegt het af tegenover de kwaliteitsverschillen? Ik weet het niet. Wanneer je het budget hebt, zou ik het zeker doen. Zou ik zeker een Dura-Ace groep kopen. Maar wanneer je het budget niet hebt en de Ultegra groep is al vrij prijzig, zou ik gewoon voor de Ultegra groep gaan. Deze groep is ook op en top. Goed ontwikkeld. Zelfde technologie, zelfde software. Dus het maakt niet zo heel veel uit. 250 gram verschil. In ieder geval bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Geef een duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal. Dat is goed voor mijn algoritme. En ik zie jullie weer de volgende keer. Tot ziens. Groetjes.